We zien steeds vaker dat pleintjes zoals deze leeg zijn. En vroeger was het leukste natuurlijk om met je vrienden op zomeravonden te voetballen. We zijn studenten van de NL Stende. We studeren Event en Leisure Management. Er is zoveel negativiteit tegenwoordig. En wij willen eigenlijk weer de positiviteit op straat, ook in de wijken terugbrengen. Een verbindfactor is dan toch wel voetbal. Dus we willen eigenlijk jongeren weer achter hun telefoon weghalen. Om weer hier te gaan voetballen, om plezier te hebben met elkaar. We hebben één grote ranglijst van 12 teams. Speel je allemaal wedstrijden tegen verschillende tegenstanders. En de eerste 4 gaan dan door. Dan heb je de halve finale en daarna de finale. En uiteindelijk is dat de kampioen. Aankomende maandag 25 mei hebben we dus onze eerste. Dus schrijf je alsjeblieft nog even in. We zoeken nog een aantal teams. We zijn ook bezig met goede doelen. Om dit te koppelen aan elkaar. Want wat is nou mooi dat de jeugd voor een goed doel geld op kan halen. Maar we zijn eigenlijk wel van plan om dit iets groots te maken. Dat we bijvoorbeeld op het Zeiland straks of op de Oldenhoven hier 3 velden hebben en 1 groot toernooi voor een goed doel kunnen organiseren. Dus dat is eigenlijk ons einddoel. Scan de QR-code, dan heb je een formuliertje, moet je even invullen, teamnaam, contactgegevens, wie je opgeeft. En het is tot 16 jaar, dus van 12 tot 16. Ben je 11, dan houden we ook een oogje dicht, zeg maar. Dan mag je ook best meedoen. Maar 25 mei is dus de eerste hier in de Vrijheidswijk. Ook hebben we in onze Insta-DM, lwd.tournament, hebben we een linkje, daar kan je je ook inschrijven.